Wat vind je ervan dat ik een documentaire maak over autisme? Ik vind het wel interessant. Ik ben wel benieuwd wat de uitkomst is. En het is sowieso een beetje jouw manier om wat je doet of wat je bezig gaat vast te leggen in de vorm van documentaire of foto of video. Dat is nu autisme. Dat je documentaire maakt vind ik eigenlijk gewoon een logisch gevolg van hoe je bent. Of wat je doet. Hoe ik ben en wat ik doe. Hoe ik ben is nou precies waar ik zo naar zoek en waar ik dagelijks over twijfel. Maar goed, documentaires maken over alles wat ik tegenkom is inderdaad wat ik doe. En de laatste keer had dit niet zo'n goed einde. De documentaire waar ik 4 jaar aan had gewerkt kwam niet uit. Ik liep onder meer vast in de samenwerking, iets wat mij vaker overkomt. In 2019 las ik het boek Maar je ziet er helemaal niet autistisch uit van Bianca Toeps. Een wereld van herkenning. Dit is hoe mijn hoofd werkt. Ik had er nooit bij stilgestaan dat dit anders was dan bij anderen. Maar dan nog, de wereld past zich niet aan voor mij, was mijn gedachte toen ik het boek uit had. Ik vertelde over autisme aan Freek, maar hij nuanceerde dat en vindt me gewoon leuk zoals ik ben. Niets aan de hand. Dus legde ik het boek weg en ging ik door. Ik werd maker bij een productiehuis en werkte met specialisten verder aan mijn documentaire.
Voor het eerst echt in een team. Als zelfstandig fotograaf ben ik vaak in mijn eentje op pad. Meestal doe ik alles op eigen houtje. Of met hulp van Freek, die bijvoorbeeld mijn exposities inricht. Ik hou graag de controle. Met een reden? Door de samenwerking was het fijn dat ik niet meer zelf hoefde te bellen, want dat vind ik verschrikkelijk om te doen. Afspraken werden voor mij geregeld en er ging vaak iemand mee. Dat zorgde voor rust. Het was fijn om te overleggen over de te maken keuzes, maar het was ook ingewikkeld. Het leek soms wel alsof ik een andere taal sprak. Er werden dingen gezegd en vervolgens niet gedaan. Freek werd een soort vertaalmachine voor me. Ik hoorde echt wat anders dan ze bedoelde. En waarom weet iedereen wel wat er wordt gezegd en ik niet? Ik ben er klaar mee. Waarom lukt het niet? Waarom begrijp ik mensen niet? Waarom heb ik het idee dat mijn hoofd anders werkt? Het lijkt soms wel alsof ik de memo van het leven even heb gemist. En als ik er goed over nadenk, is dat gevoel er altijd geweest. Het is er gewoon. En nu wil ik weten wat er aan de hand is en of er iets aan de hand is. Want wie ben ik eigenlijk? Wie was ik vroeger en wie ben ik nu? Dat vraag ik me de hele tijd af. En kun je je hele leven doen alsof je iemand anders bent? Ik wil terug naar de kern. Ik vraag mijn moeder of ik haar mag interviewen voor een nieuwe documentaire. Ik vertel haar niet dat het gaat over autisme. Ik ken haar goed en weet hoe ze zich op een onderwerp kan storten. Net als ik. Ik wil dat haar antwoorden ongefilterd zijn. Dat ze puur zijn. Je was volgens mij wel altijd in je hoofd bezig met allerlei dingen bedenken. Maar je was ook heel stil en afwachtend. Want je was ook altijd wel bang dat je het, als je iets zou zeggen, het verkeerde zou zeggen. Weet je waar dat door komt? Waar dat vandaan kwam? Ja, misschien wilden we ook altijd alles wel heel goed doen, allemaal met z'n allen. Want het was wel zo'n gezin wat altijd heel alles goed wilde doen, hè? Dus misschien is dat een beetje met de paplepel ingegoten, die perfectie. Was ik vrolijk? Of was het wat? Ja, heel erg vrolijk. Toen je heel klein was, wel. Maar naarmate je langer op de basisschool zat, werd het op een bepaald moment minder. Was je op een dag helemaal niet meer vrolijk. En dat paste dus helemaal niet bij jou. Maar je was eigenlijk van jezelf een heel vrolijk kind. Echt heel gezellig, heel vrolijk. Altijd, ook altijd wel op zoek naar lolletjes. Hè? Altijd, kijken of je niet weer iets geinigs kon bedenken. Met Koen? Of ja, met Koen bijvoorbeeld. Ja, met je broer, dan ging je hem uitdagen en dan gingen jullie zelf samen kattenkwaad uithalen. Maar jij was meestal degene die de ondeugende dingen bedacht. Ja, ik nam dus toen al graag de controle over de dingen die ik deed. Ik kan me nog goed herinneren dat ik nooit mee wilde doen met de spelletjes die anderen bedachten. Bang voor het onbekende, bang voor het niet weten wat er zal gebeuren. En in mijn herinnering vond ik school niet per se leuk. Voor mijn gevoel was ik altijd raar en een buitenbeentje en waren mijn interesses anders dan die van mijn leeftijdsgenootjes. Ik ging als enige van mijn klas op fietsvakantie. Ik was toen al vegetariër en dat hield ik niet stil. Nee, elke spreekbeurt ging hier opnieuw over, ook al wilde niemand het horen. En mijn gekrulde haren zijn rood en dan zaten mijn ouders vroeger ook nog bij de vuurtorenvereniging. Genoeg redenen voor kinderen om hier grapjes over te maken, waardoor ik mij anders voelde. En daar leerde ik mee te leven, maar het gevoel anders te zijn blijft. Het was gewoon heel erg jezelf. Je had je eigen plan en je deed je eigen dingen die je leuk vond. En ja, dat die anders zijn dan een heleboel andere kinderen. Maar ik wil niet zeggen dat er geen kinderen zijn die ook zo zijn. Die zijn er altijd wel te vinden, alleen je bent niet een kuddedier. Geen kuddedier dus. Het gesprek komt niet echt van de grond. We lijken om de zaken heen te draaien. Mijn moeder vond mij een normaal kind. Niks mis mee. Een beetje eigenzinnig misschien, maar dat past in de familie. Ze wil inmiddels toch wel graag weten waar het interview over gaat. Voorzichtig laat ik wat vallen over autisme en mijn onderzoek daarnaar. Heb je wel eens aan autisme gedacht bij mij? Nee.
Nooit. Nee. Vroeger ook niet. Nee. En nu? Nog niet. Nee? Nee. Waarom niet? Omdat je gewoon niet autistisch bent. Maar je bent wel heel creatief en je hebt een bepaalde gestructureerde manier van denken. Maar dat is geen autisme, Oké. vind ik. En als ik je nou zeg dat ik me voor het gevoel mijn hele leven heb aangepast aan mijn omgeving en alles wat er gebeurt. Ja, dat snap ik wel. Want dat is ook heel lastig. En dat was vroeger natuurlijk ook al aan de orde. Maar omdat jij gewoon je eigen plan trok en je eigen ideeën had en waar jij je gemakkelijk bij voelde. En dat wil je ook gewoon uitstralen en uitdragen. En je wilt gewoon jezelf blijven. En daar is ook niks mis mee. Dat is ook niet autistisch of zo. Oké, niet autistisch dus. Ik zit er volgens mijn moeder helemaal naast. Iemand die autistisch is, die hoort iets op een bepaalde manier. Ja, nou ja, ik hoor nu mezelf zeggen wat we net zeiden. Die hoort iets op een bepaalde manier en daar houdt hij zich aan vast. En zo moet het dan ook gebeuren. En dan kan ook verder niets omheen. En dan is het dus zo. En daar gebeurt niks mee. Die heeft geen uitwijk. En dat is precies het verschil waarom jij geen autist bent. Jouw hoofd gaat op hol. Dat van een autist niet. Ja, dat is denk ik dus niet helemaal waar. Wat ik denk is dat iemand die echt autistisch is, die heeft geen fantasie. Die gaat alleen maar op feiten en weetjes en dingetjes. Die zoekt het wel uit. Maar die kan niet zelf een creatieve... die gaat daar geen verhaal omheen maken. En dat doe jij wel. Is dat zo? Heeft een autist geen fantasie? Houdt diegene zich alleen maar vast aan feiten? Of is dat het stereotype beeld dat velen hebben van mensen met autisme? Ik heb eigenlijk geen idee. Ik praat erover met autisme-expert Anne Huntjens. Het is vooral dat je de wereld anders ervaart. Dat je de wereld vaak veel intenser ervaart. Dat je de wereld ook als zeer chaotisch ervaart. Dat je vooral veel last hebt van overprikkeling of onderprikkeling. Dat je wel last hebt in het sociaal domein, dus het contacten aangaan en het onderhouden, dat daar moeilijkheden in zijn. Het is niet zo dat je, als je autistisch bent, dat je geen behoefte hebt aan contact. Dat is aperte onzin. Het is wel zo dat je niet goed weet hoe je zo'n contact dus vorm zou kunnen geven. Omdat je dat A niet weet, ja, dus van nature. En B is het ook, als het je nooit is aangeleerd, dan weet je het ook niet. Dus wat je daarin ziet is veel meer imitatiegedrag. Dus het gedrag van hun vriendje of hun vriendinnetje. Dus gaan dus kopiëren om maar zo goed mogelijk voor de dag te komen. En om vooral dus niet zich anders dus op te vallen in dat ze anders zijn. Dus ze proberen vooral zo normaal mogelijk zich te gedragen. We noemen dat op latere leeftijd, want dat neemt veel grotere vormen aan, noemen we dat ook wel camoufleren. Met als gevolg dat je vaak dus ook niet zo goed weet, als je dan dus van zo'n meisje opgroeit naar een adolescent, in wie je nou eigenlijk dus bent. En wat je moet voelen of wil voelen. Omdat je steeds verschillende gedragingen ook maar dus hebt gekopieerd. Dus op een gegeven moment vraag je af, maar wie ben ik nou eigenlijk? En wat wil ik nou eigenlijk? En ook, wat kan ik nou eigenlijk? Want er is natuurlijk ondertussen ook een aantal beperkingen die je vooral hebt geprobeerd om die dus op te vullen door af te kijken bij anderen, bij vriendjes en vriendinnetjes. Ik heb afgesproken met mijn beste vriendin Vera om te praten over mij.
Een paar jaar geleden leerden we elkaar kennen en we zijn totaal verschillend. Zij is zangeres en staat graag op het podium, terwijl ik liever achter de schermen blijf. Toch werkt onze vriendschap heel goed. De ene keer beter dan de andere. En soms botsen we, maar we komen er altijd uit. We hebben om 9:30 ochtends bij haar thuis afgesproken. Ze is er niet. Ik vraag me af wat een mens allemaal al kan doen voor 9:30 in de ochtend. Blijkbaar een hoop, want na een half uur wachten is ze er en heeft ze al van alles meegemaakt. Ik was ook te vroeg hoor. Hallo! Ik ben even slapen, maar ik kan welkom. Hallo! Het kan ook door je broertje, weet je wat je broertje ging doen? Ik ging een stukje fietsen. Ik zeg, waar ga jij heen? Ja, weet je nog niet, zegt hij. Heeft geen baan. Goedjes aan mijn zus. Ik zeg, dit is lekker weer, dus ik ga fietsen. Ik denk, nou, dat is heerlijk, dat doe ik nog nooit. Niet te laat, dan had ik koffie voor je meegenomen. Oh, dat denk ik hoor. Ik vind het heel grappig dat ik er pas later achter kwam dat jij op het moment dat ik jou leerde kennen eigenlijk misschien wel iemand anders was dan dat je bij wijze van spreken het jaar daarvoor. Of dat je voor jezelf... Ja, maar ik zat toen denk ik ook nog heel erg in die ontwikkeling. Ik denk ook dat ik juist door jou heel erg heb uitgevonden wie ik dan was of zo. Of dat een beetje tot ontpopping is gekomen. Hoe zeg je dat? Hoe denk je dat ik jou heb leren kennen dan? Wat voor een Isabel? Het allereerste begin. Ik denk dat ik toen nog echt best wel in mezelf gekeerd was. Dat ik wel soort van... dat ik heel erg de wereld aan het waarnemen was. Maar dat ik het allemaal helemaal niet eigenlijk begreep. Maar dat ik wel gewoon dacht, nou ja, als dit dan is wat het is, dan moet ik maar zo. En dat ik wel meedeed met de wereld en met wat er van me verwacht werd. Maar dat het niet echt kloppend voelde. En ik heb het idee dat ik bij jou op een gegeven moment... misschien juist wel omdat we zo ongelooflijk verschillend zijn... dat ik me er heel erg bewust van werd dat leven wat ik automatisch altijd al op die manier deed... dat me helemaal niet zo goed paste of zo. Het is nu zaterdag en afgelopen woensdag heb ik mijn moeder geïnterviewd. En dat was eigenlijk heel grappig of zo. En gek ook. Ja, ook, ik zit er nu ook een beetje terug te kijken. En het grappige is dat de dingen waarvan ik dan zeg van nou, hier loop ik tegenaan of deze gedachten deel ik dan met mensen en die zeggen dan oh, werkt dat zo bij jou? Bij mijn moeder werkt dat dus allemaal ook zo. Precies hetzelfde als dat het bij mij werkt. En daar was ik al een beetje bang voor. En ik kon haar moeilijk uitleggen wat er dan precies bij mij gebeurt. Omdat zij dat dus ook zo heeft. En dat was eigenlijk ergens heel goed, maar ook heel verwarrend. Omdat ik ineens weer heel erg ging twijfelen aan mezelf en aan het feit of er überhaupt wel iets aan de hand is of zo. En nou ja, ik heb gewoon het idee dat dingen anders werken in mijn hoofd dan bij anderen. En als ik dan nu ineens dat interview met mijn moeder doe, dat maakt het ineens verwarrend. Veel verwarrender voor mij. Omdat het voor haar allemaal hetzelfde is. Autisme is aangeboren en dus dat betekent dat het erfelijk is. Het heet ook niet voor niks een ontwikkelingstoornis. Dus het is vanaf de geboorte al aanwezig. Dus het is niet zo dat je autisme dus pas kunt krijgen vanaf een jaar of 4, 5 of vanaf een jaar of 11, 12. Want dat hoor je vaak ook mensen zeggen. Dat ze zeggen, ik heb er eigenlijk pas last gekregen vanaf mijn adolescentie. Of vanaf dat ik 30 ben. Of het komt echter pas, dat wil zeggen bij sommigen pas later dus tot uiting.
zeker bij meisjes, omdat ze zich zo goed dus camoufleren en andere dingen doen waardoor het pas veel later opvalt. Dat wil overigens niet zeggen dat ze daar dan nog steeds wel heel veel last van hebben. Bij jongens zie je in het gedrag dat het veel eerder is. Of is het eigenlijk veel eerder dus zichtbaar. Heeft mijn gestructureerde jeugd hier ook iets mee te maken? Mijn moeder vond het niet gek als ik na school in mijn eentje op mijn kamer speelde. En mijn broer en ik wisten altijd waar we aan toe waren. Wat we gingen eten, hoe laat we weggingen en weer terug waren. En wanneer we 's middags uit school kwamen, stond er altijd een bakje fruit met thee en een koekje voor ons klaar. En op de dagen dat dat niet zo was, wisten we dat ruim van tevoren. En als er 's avonds op tv geen Sesamstraat was, vanwege een belangrijke voetbalwedstrijd, drukte mijn vader om 5:30 een videoband in de speler, zodat we toch gewoon van Tommy en Inimini konden genieten. Als je als een individu met autisme opgroeit in een omgeving dat heel gestructureerd is, dan zie je niet zo heel veel bijzonderheden of atypische dingen. Want zo'n kind dat vaart gewoon heel gemakkelijk mee in zo'n gul. Hè? Van zo doen we dat hier in dit gezin. En mensen met autisme die ervaren de wereld eigenlijk als zo chaotisch. En ze proberen vooral de schip te krijgen op deze chaotische wereld. En daardoor willen ze ook graag dat dingen duidelijk en voorspelbaar zijn. En op het moment dat ze dus zich ergens in bevinden waarin het dan voor hen zelf ook onvoorspelbaar is of dus niet weten hoe te reageren omdat ze zo onderhevig zijn aan een grote verandering, dan pas zie je dat dus de echte beperkingen die zo'n autisme met zich meebrengt, die worden dan pas zichtbaar. Dan is het dus niet zo gek dat het nu pas tot uiting komt. Mijn jeugd was compleet gestructureerd. Toen ik uit huis ging om te studeren, zag ik weinig mensen en zat ik veel op mijn kamer. En daarna heb ik direct de touwtjes in handen genomen door voor mijzelf te beginnen. Zo hou ik al ruim 10 jaar de controle over mijn tijd en energie. Na een intensieve opdracht plan ik altijd een paar dagen rust in. Werken vanuit huis is voor mij perfect. Daar heb ik nooit wat achter gezocht. Maar nu wordt dat ineens anders. In het begin was ik wat sceptischer. Omdat ik ook vond, en misschien nog steeds wel vind, dat het ook gewoon is zoals je bent. Het is een bepaald... het is ook een bepaald karakter. Het is ook wat je een leuke mens maakt. Ik heb gewoon heel veel leuke momenten met jou die ook komen doordat in je hoofd bepaalde dingen zo gaan. En ik vind je vooral gewoon een heel leuk mens. Dus daarom was ik in het begin wat sceptischer. Dat ik dacht van maar ik wil niet dat dat verandert. En ik wil je ook vooral jou niet het idee geven dat ik vind dat er wat mis met je is. En nu, door de loop van tijd, kom ik erachter dat als je wel een diagnose hebt, of dat je daar zelf wel mee bezig bent, dat puzzelstukjes bij jou wel op zijn plek vallen. En dat ook handvatten biedt om ermee om te gaan. Zowel voor jou, maar ook voor mij. Meer dan gedacht. Vijf jaar geleden riep ik voor het eerst dat ik zelf een busje ging ombouwen om daarmee door IJsland te rijden. En nu ben ik hier, in mijn eentje. 6 weken lang reis ik in mijn busstootje door het land van vuur en ijs. Freek is niet mee, want dit moet ik alleen doen. Ergens hoop ik dat mijn eeuwig doorrazende hoofd tot rust komt als ik in mijn eentje op pad ben in een land met weinig mensen en veel natuur. Vandaag ben ik vroeg opgestaan en ben ik als eerste op een prachtige plek. Ik loop midden tussen de gijzers, de warmwaterbronnen, de plek waar kokend heet water uit de grond komt. Ik was hier een paar jaar geleden met Freek, maar het lijkt alsof ik in mijn eentje alles beter zie.
dat mijn aandacht volledig bij de omgeving is. Ik hoef niet in de gaten te houden of iemand anders het naar zijn zin heeft. Meer dan een uur loop ik rond. Daarna rijd ik door naar een krater van een vulkaan in de buurt. Ook daar is het nog rustig en wandel ik over oud lava. Zoiets heb ik nog nooit gezien. Achteraf voel ik me onoverwinnelijk, alsof ik de hele wereld aan kan. Dit moment wil ik zo lang mogelijk vasthouden. Op de parkeerplaats kijk ik mijn beelden terug en bewerk ik ze. Door het raam van Tootje zie ik mensen komen en gaan. Een oneindig proces van reizigers die de wereld willen zien. Ik zou vandaag nog zoveel willen doen, maar ik ben op en dus rijd ik naar een camping waar ik vroeg in slaap val. Ik merk dat ik heel graag heel veel wil weten over autisme. Daarom spreek ik af met Magali de Reu. Ze schreef het boek Out of the Box, waar ik een hoop uit leerde. Op haar 8e kreeg ze de diagnose ADHD en op haar 14e kwam daar de diagnose autisme bij. Ik ben bijna 32 en merk dat ik heel graag de diagnose wil. Ik zoek een verklaring waarom ik steeds tegen dezelfde dingen aanloop. Ik wil weten hoe het komt dat ik vaker dan de meeste mensen om mij heen zo moe ben. Waarom is communicatie en samenwerken zo moeilijk? Ik hoop dat een diagnose mij antwoorden geeft, want ik wil wel de rest van mijn leven documentaires en toffe projecten blijven doen. Ik vraag me af hoe dit bij Magali is gegaan. Dus rijd ik naar Antwerpen en vraag ik het haar. Toen ik die diagnose kreeg, werd er gezegd: Magali de Reu gaat altijd begeleiding nodig hebben om te kunnen functioneren in haar leven. En dat voelde toch wel als een hele erge stempel en een beknotting van mijn potentieel. Er was nog zoveel onbekend of ongeweten over autisme. Het onderzoek stond nog echt bijna in zijn kinderschoenen, zeker bij vrouwen. Dus ik heb op een manier wel geluk dat ik die diagnose heb gekregen. Maar ook daar de keerzijde was dat ik altijd werd benaderd vanuit die mannelijke visie op autisme. Je hebt bij autisme een mannelijk fenotype en een vrouwelijk fenotype. Ooit werd autisme zelfs een mannenziekte genoemd, of een extreem mannelijk brein. En dat was toen niet anders. Dus ik had, toen ik mijn diagnose kreeg, vragen zoals: ja, maar ik verzamel toch geen postzegels? Ik ben toch niet geobsedeerd door treinen of modelvliegtuigen? Er waren heel veel zaken waar ik me niet in kon herkennen. En dat zorgde voor een heel felle dissonantie. En ja, dat heeft gemaakt dat ik heel hard tegen vooroordelen moest vechten. En dat is ook de reden waarom ik vandaag zo'n grote bewijsdrang heb. Maar op zich is dat ook niet zo erg, want die grote bewijsdrang heeft ervoor gezorgd dat ik vandaag wel sta waar ik sta. Zo'n vroege diagnose klinkt niet optimaal. Het geeft misschien op sommige vlakken handvatten, maar als je niet zo sterk in je schoenen staat als Magali, zou je ook zomaar stilgezet kunnen worden. Hoe zit dat bij mij? Ik hou ook niet van treinen en verzamel geen postzegels. Maar mijn obsessie voor IJsland gaat misschien wel ver. En die zelfgebouwde bus moest er echt komen. Als vrouwen bij ons zich aanmelden, en niet alleen bij ons, maar op diverse polies voor autisme, is dat vrouwen heel vaak al in behandeling zijn. Langer in behandeling zijn, maar met een verkeerde diagnose. Dus dat dus de klachten waarmee zij zich dus hebben gepresenteerd, die zijn dus, die worden eigenlijk dus toegedicht aan andere diagnoses. Je kan eigenlijk, more or less kan je dus de klok erop gelijk zetten als wij vrouwen zien hier, met een hele alfabet aan, dus aan verschillende diagnoses. Dat autisme, bijna wel dus gesteld mag worden. Natuurlijk nadat we eerst onderzoek hebben gedaan. Maar wat ik daar wat ik vooral zie daar, en wat ik echt ook heel verdrietig vind, maar vooral wat ik zie bij de vrouwen, bij wie dat is overkomen, is dat hun hele behandeltraject is vaak op een hele traumatische manier verlopen. Want ze hebben dus behandelingen ondergaan die niet waren. Dus waren afgestemd op wat ze wel of niet konden. En ze kregen vaak dus ook te horen dat ze
ongemotiveerd waren of dat ze eigenlijk niet wilden of dat ze niet maar beter wilden worden en dat er geen vooruitgang was. En dat het vooral dat de behandeling dus niet goed verliep. Dat werd alleen maar dus toegedicht aan de incompetenties van deze vrouw. En dat is echt heel verschrikkelijk. Dat vind ik heel verschrikkelijk. En tegelijkertijd voor de vrouw is het, voor al deze vrouwen, is het natuurlijk ook best wel heel erg dus traumatisch geweest. Met Isabelle Lapoutré. Hallo, ik zou graag een afspraak willen maken bij dokter Borgman. Afspraak voor een diagnose tot autisme. Nu ik veel over autisme lees en me er steeds meer in herken, lijkt het wel alsof ik autistischer aan het worden ben. Ik heb het gevoel dat ik niet meer hoef te doen alsof. Ik zoek naar mijn natuurlijke reactie op een situatie in plaats van te doen wat anderen van mij verwachten. Het voelt soms onhandig, maar tegelijkertijd voel ik me vrijer dan ooit. Het probleem is, heel veel mensen met autisme in onze samenleving staan onder constante druk en stress om te voldoen aan andermans verwachtingen, dat hun sterke kanten nooit tot uiting kunnen komen. Dan denk ik aan die extreme detailgerichtheid, patronen zien, creativiteit, out-of-the-box denken, heel hard gefocust zijn. Ik denk echt dat het een kwestie is van te kijken hoe kunnen we mensen met autisme in de juiste context, op de juiste plek zetten. En dat is voor iedereen anders, hè? Voor alle duidelijkheid met autisme, want soms hoor je zo vragen van, wat zijn nu echt goede jobs voor mensen met autisme? Ja, dat is hetzelfde als voor de rest van de wereld. Hè? Mensen hebben altijd de neiging om ons in een hokje te stoppen, maar wij worden wel beticht van rigiditeit. Dat is toch absurd? En kijk eens zo schuin omhoog. Ik vraag me soms af, wie heeft er het meeste last van dat autisme? Is het wij als de mensen zelf of is het de maatschappij omdat wij ons niet zo snel aanpassen aan de norm? Wij stellen de norm veel meer in vraag. En ik wil gewoon mensen uitnodigen om een beetje de kant te zien van oké, dat autisme dat heeft wel degelijk beperkingen, maar dat heeft ook wel echt uitzonderlijke vaardigheden. En ik wil die kant van autisme ook laten zien, maar die kant kan enkel volledig tot uiting komen als wij op de juiste manier ook ondersteuning krijgen en begrip krijgen. Het erbij willen horen en het zijn zoals de ander of zo is zo super dominant. Ja. Ik weet ook nog wel, met jou dan, dat vind ik best wel stom, maar dat had ik wel, zeker in het begin, dat ik op een gegeven moment jou een beetje leerde kennen en dat ik wist hoe jij was en dat ik dat heel leuk vond juist. Maar dan merkte ik, als we dan met een groep of met een gezelschap waren, dat werkte dan niet of zo. En dat ik dat best wel ingewikkeld vond. Maar dat ik heel stom van mezelf, dat ik ook wel soms merkte van dat ik wou dat je anders was of zo. Of dat het makkelijker ging. Ja. Ah ja. En dat vind ik best wel. Maar ook een beetje, en dat vind ik stom aan mezelf, met het idee van, maar ik vind je zo leuk zoals je bent. Maar frustrerend dat het dan in een groep dat je dan of dichtslaat of dat je inderdaad iets met grapjes, dat dan niet werkt of zo. Of dat het niet overkomt. Ja. En dat ik dat dan... Het is grappig, want ik kan me dat dus ook... Voor mij is dat altijd al zo... Ik kan me dat helemaal niet voorstellen of zo, dat gebeurt. Ik weet wel dat het zo is, maar ik vind het dan... Ik denk dan altijd dat... ik heb het best goed gedaan vandaag, maar dat is dan misschien helemaal niet zo. Of zo. Nou ja, wat het vooral in het begin was... dat ik heel erg moest wennen aan het feit dat als we samen waren en dan in één keer naar een groep gingen, dat ik soort van... Je kan mij niet aan mijn lot overlaten. Ja. Want dan word ik heel sneu. Ja, en dat ik een soort conflict had in mezelf. Want ik ben heel
En dat is mijn ding, maar ik wil heel graag dan zo erbij horen en dat alles fijn is en iedereen goed met elkaar omgaat en dat iedereen goed over mij denkt. Daar ben ik dan heel erg bezig. En met jou aan mijn zij was het in één keer zo van... Blokkade. Oh, dit is best wel ingewikkeld, want het is niet... Jij bent daar ook wel op een bepaalde manier mee bezig, maar voor mij was het minder makkelijk om er makkelijk bij te horen en met jou... Ja, dat klinkt heel kut. Maar ik snap dat was ook het hele dilemma in mijn hoofd. Van dat ik dan... Ik ben heel trots op hoe jij bent, alleen soms op sociale dingen komt het er dan niet helemaal uit. En dan dacht ik, kut, nu zit ik ermee. Moet je huilen? Ja. Het klinkt ook heel kut. Waarom moet je huilen? Nou, omdat het gewoon... Dat is het soort van... Het niet automatisch kunnen meerollen op zo'n moment. Weet je, ik wil het ook gewoon graag, maar het blokkeert dan gewoon of zo. Ja. Ik snap gewoon ook niet wat er gebeurt, maar dan... Ja, ik weet niet, het is gewoon confronterend. Of zo. Wat ga ik vandaag doen? Kan ik foto's maken of zijn er te veel mensen? Zal ik nog naar die ene grote waterval gaan of sla ik hem over? Waar kan ik parkeren? Zal het er druk zijn? Hoe zal het met koffie en snor gaan? Welke camping slaap ik? Als ik thuis kom heb ik meteen weer die ene gaat het volgens mij regelen. Waar moet ik inchecken? Of komt de camping-eigenaar zelf in de buurt? Is de wasmachine vrij? Wat zal ik vanavond eten? Zijn er mensen die dan willen thuis gaan? En waar praat ik dan over? Kan ik ergens binnenkoken op de camping? Al veel lege tijd? Zijn er douches? Is de douche vrij als ik graag zou willen? Is er een speciaal vrij? Ik hoop dat ik op tijd ben. Hopelijk is de camping niet al vol. Is het raar als ik wat moet ik dan zeggen? Wat moet ik dan zeggen? De stilte lijkt soms bijna onverdraaglijk. Elke dag wil ik naar huis. Op campings zie ik stoere reizigers met outdoorkleding, waarvan je in ieder geval zeker weet dat het in het landschap nooit een goede foto zal worden. Maar ze zien er wel uit als echte avonturiers, met afritsbroeken, opvouwbare bekers en zo'n setje pannen dat precies in elkaar past. Ze zien er enorm gelukkig en zelfverzekerd uit. Bij hen draait het niet om mooie beelden maken, maar om het zijn in de natuur. Alleen, soms samen. Ze lijken precies te weten wat ze hier doen en waar ze elke dag naartoe gaan. Ik zou zo graag in hun hoofd willen kijken of dat ook echt zo is. Ik heb eerlijk gezegd geen idee wat ik hier doe en wil misschien het liefst wel gewoon naar huis. Ben ik dan toch minder gek op alleen zijn dan ik altijd dacht? Ja, ik denk dat ik wel geleerd heb dat je op bepaalde manieren je hoofd anders werkt dan bij anderen. Of dat je wat anders... Ja, denken vind ik een groot woord, maar misschien gewoon dat er wat in de werking soms wat anders gaat. Zeg maar. Toen we elkaar net leren kennen was het van... Oh, Isabelle kan je altijd wel goed een beetje voor de gek houden, zeg maar. Kan je wel goed een grapje mee uithalen. Ik begreep het gewoon echt nooit. Nou ja, of gewoon, kijk jij neemt gewoon vaak dingen die gezegd worden heel letterlijk. En dan gaat er dus een proces rollen van, hé, maar dit kan eigenlijk nooit. En dan komt dan van, oh ja, maar hij zei het wel. Wat gebeurt er? Oh, wacht, dit is een grapje. Ja, het duurt wat langer, de informatieverwerking of zo. Nou ja, ook omdat je er gewoon van uitgaat dat gewoon wat er gezegd wordt waar is.
Volgens mij is dat waar het bij mij meestal misgaat. Dat mensen heel vaak eigenlijk iets anders zeggen dan ze bedoelen. Mensen zeggen bijvoorbeeld iets om de boodschap te verzachten. Komt een mededeling minder hard aan als je het aardig zegt of eromheen draait? Mensen gaan er ook vaak van uit dat je zelf wel kan raden wat ze bedoelen. En daar gaat het bij mij meestal mis, want dat kan ik dus niet. Of metaforen. Is de paus katholiek? Weet ik veel, zeg gewoon wat je bedoelt. Oké, inchecken. Wat zal ik zeggen? Begin ik met mij voorstellen? Moet ik eerst vragen of noem ik het project? Wat als mijn naam niet op de Misschien ben ik wel bij de verkeerde balie. Is dit wel het juiste tijdstip? Misschien beter langs te gaan? Waar ben ik aan begonnen? Nog 30 foto's maken en ophangen voor vrijdag. Kees nog bellen voor die afspraak. Staan er straks geen vreemden. Zal ik eerst mijn naam zeggen? Hoe lang zullen ze nog aan het praten? Gaan we die borden ophangen bij de wel dat Vera op tijd is. Red ik het wel van de week als Freek naar huis gaat? Wat als het project één grote wat zal ik zeggen? Gelukkig is mijn broer eenmaal foto's maak. Ja? Hoi, ik ben van de offline Instagram. En we moeten ons nog, geloof ik, aanmelden als een artiestenbandje halen en zo. Hi. Hoe is het? Nou, ik had heel goed geslapen, dus toen ik wakker werd had ik wel zin in de dag. Wel gespannen ook, want dit project op Oerol is toch wel groot en nu moeten we het ook waarmaken. Maar ik ben blij dat ik een fijn team heb. Ik zit nog wel met dat gedoe van vorige week in mijn hoofd. Maar dat moet ik hier op het eiland even loslaten. Want nu ben ik hier en dat is tof. Goed. Met jou? Mooi. Lekker druk? Ja, gaat lekker. Ja? Goed zo. Jullie staan in de schijnwerpers. Oh, ze hebben zelfs iets gezegd. Toi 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 op Oerol met offline Instagram. Zet hem op en geniet. Deze heeft mijn zoon gelezen. Hallo. Geweldig. Nou, kijk eens. Nou, vraag dan niet. Jij zo aan het werk. Nou, ik heb bijna hetzelfde aan. Ja, nou, hartstikke leuk. Mogen we hem Ja, hang maar op. Nou, gaan we doen. Ja, maar dit zou ik ook wel deze hele Maar waarom ben je dus alleen? Wil je gewoon klaar met de dag? Ja, ik wilde niet meer. Iedereen ging nog naar de vijfpoort, maar ik kan echt niet meer. Maar waarom blijf ik nog lekker slapen? Ik vond het heel gedaan. Iedereen is nog tussendoor naar huis geweest. Ja.
Ik denk vooral als je in Nederland bijvoorbeeld opgroeit en je hebt ook een normale intelligentie en dat wil zeggen je wil ook nog gewoon een baan, dan vraag je al heel veel aan jezelf. Als je daarnaast ook nog bent gediagnosticeerd dus met autisme, wat je dan nog niet weet, dan vraag je dus dubbel op iets van je. Want er is gewoon sprake van een aantal beperkingen. Eigenlijk rek je jezelf steeds op als een elastiek. En dan is er een moment dat het niet meer kan. Dat je denkt, nou niet eens denkt, maar dat alles in het lichaam niet meer doet wat je wilt dat het doet. En dan heb je jezelf gewoon over die edge gejaagd, of over de kling gejaagd. Dan weet je, dan is het gewoon op. Het is gewoon op. Het lichaam is op. Je hebt al te veel aan jezelf gevraagd en je zit eigenlijk al in je reservetijd als het daarom gaat. En dan zie je dus dat het elastiek is uitgelubberd. En ik weet niet of jij weet, maar met uitgelubberd elastiek, dat krijg je niet meer terug. Dus dan is het vooral dus aan de slag met wat er nog ook is. Maar het is niet meer zoals het was. En dan komen we op het gebied van acceptatie. En dat gaat wel gepaard met veel tijd. Een paar maanden later ben ik terug in het dorp waar ik geboren ben. Ik ga opnieuw op bezoek bij mijn moeder. Ze wil me spreken. Over een paar dagen hebben we de gesprekken met de psychologen van de GGZ. Zij gaan beoordelen of ik autistisch ben. Mijn beide ouders hebben al een vragenlijst over mij als kind ingevuld. Maar ze willen ook graag nog mijn vader of moeder persoonlijk spreken. Mijn vader woont in Thailand, dus dat is een beetje ingewikkeld. Maar mijn moeder zal er zijn. Ik ben wel erg op mezelf gaan letten de laatste tijd. Door deze documentaire? Ja. Oh, is dat positief? Ja, voor mezelf wel, maar voor een ander misschien niet. Hoezo? Nou ja, voor een ander maakt het natuurlijk niet uit, maar het is voor mezelf wel verhelderend. Laat ik het daar maar op houden. En wat is er dan verhelderend? Dat ik niet snap waarom ik een heleboel dingen zo op een bepaalde manier doe. Het is soms wel makkelijk om te weten waardoor dingen soms zijn zoals waarom je ze doet. Nou moeten die broodjes er dus in. Ze lijkt een ander inzicht te hebben dan de vorige keer. En ik zie dat ze in haar hoofd hetzelfde proces doormaakt als ik een jaar geleden, toen ik me in autisme verdiepte. Maar vind je het confronterend? Of verhelderend? Ik vind het vooral verhelderend, ja. Ja, het stelt me eigenlijk... Ik word er eigenlijk heel erg rustig van. Ik had ooit wel eens een keer een boek van jou gelezen, 2 misschien. Toen vielen de stukjes nog niet meteen zo op zijn plek. Maar toen ben ik gaan lezen en dan zie ik dingen van jou en dingen van mezelf. En ja, dat werkt wel verhelderend, ja. En dat is misschien ook de reden dat ik heel graag jou wilde filmen. Omdat ik misschien het ook wel ergens wist van jou. En dus dan is het heel logisch dat dit... Ik vind het ook Maar wij lijken heel erg op elkaar. Ik bedoel, dingen die ik... Want ik vind daarom vond ik de dingen die jij allemaal meemaakte of die jij deed... Die vond ik allemaal helemaal niet raar. Want het was allemaal... Ja, ik had het ook zo. Ja. Dus vond ik het niet raar. Nee, maar dat vind ik juist heel... Wij vinden dat wel heel bijzonder. Maar dat vind ik juist heel interessant daaraan of zo. Ik ben heel erg opgelucht dat mijn moeder is bijgedraaid. Dat ze inmiddels dingen van autisme bij mij herkent. Het voelt fijn dat mijn omgeving langzaamaan ziet wat voor chaos het soms in mijn hoofd is en hoe ongrijpbaar het dagelijks leven voor mij kan zijn. Maar ook de noodzaak van de duidelijkheid voor mij. Het is vandaag 8 februari en dat betekent dat het een belangrijke dag is rondom mijn diagnosetraject. We gaan zo een aantal uren met psychologen praten om een completer beeld te krijgen van hoe mijn hoofd werkt en hoe ik in elkaar zit. En mijn moeder gaat dan vooral vertellen over volgens mij mijn leeftijd tot en met 12, dus vooral mijn jeugd. En Freek gaat dan
toelichten over hoe het is om met mij te leven en te zijn. En Ben ik op tijd? Ja? Goed. Oké. Gaat het? Goed? Ja? Spannend? Ja, hè? Ik ben wel een beetje zenuwachtig. Waren jullie al binnen of kom je net aanlopen? Nee, we komen net aanlopen. Maar ik merkte echt dat toen we zo halverwege waren, dat het echt zo ineens die spanning. Ik heb geen toestemming om de gesprekken met de psychologen te filmen. Mijn moeder zat in een ander kamertje en sprak met iemand anders dan Freek en ik. Het is best gek om zo lang over jezelf te praten. En normaal gesproken probeer ik altijd goed na te denken over het juiste antwoord en vooral ervoor te zorgen dat mensen niet denken dat ik raar ben of zo. Maar nu moet dat misschien juist wel. Het is moeilijk om na zo'n lange tijd maskeren en sociaal wenselijke antwoorden te geven, te weten hoe het nou eigenlijk echt werkt in mijn hoofd. Terug naar mijn eigen gevoel. De twijfel achteraf is dan ook groot. Wat denk je dat zij vindt? Nou, ik denk dat je heel duidelijk bepaalde dingen wel aantikt die hiermee te maken hebben. Maar een aantal dingen ook echt niet. Dat vindt zij denk ik ook. En ik denk ook dat ze, wat ze al wel een beetje die doorschemer is, dat ze al wel vindt dat je heel op de goede weg bent. Ja. Of dat je wel slim ermee bezig bent of zo. Op een bepaalde... Dat vind ik ook. Maar denk je dan dat ze daarmee, dat ik dan niet autistisch genoeg ben? Ik denk niet dat dat een wedstrijd is. Ja, maar ja, als zij straks zeggen, ja, er is niks aan de hand, dan is het klaar. Ze gaat niet zeggen dat er niks aan de hand is. De diagnose wordt gesteld als je voldoet aan alle kenmerken genoemd in domein A en 2 van de 4 in domein B. A is tekorten in sociaal-emotionele wederkerigheid. Nou, dat is veel voorbij gekomen, maar dat is wel iets waar je last van hebt. Tekorten in het sociale omgang, gebruikelijke non-verbale communicatieve gedrag. Nou, daar hebben we het ook over gehad. Dat is ook wel vastgestikt. Tekorten in aangaan, onderhouden en begrijpen van relatie. Nou, dat is ook eentje die wel voorkomt. Misschien iets minder dan die andere 2. Ja. Nou, die heb je dus allemaal. En dan 2 van de 4 uit deze lijst. Stereotype of repetitieve motorische bewegingen, gebruik van voorwerpen of spraak. Nou, dat hebben we niet vastgesteld, denk ik. Hardnekkig vasthouden aan hetzelfde. Star gehecht aan routines en geritualiseerde gedragspersonen. Nou, die sowieso wel, daar hebben we het ook best wel over gehad. Zeer beperkte, gefixeerde interesses die abnormaal intens of gefocust zijn. Zou kunnen. Over- en onderreageren op zintuigelijke prikkels of ongewone belangstelling voor zintuigelijke aspecten van de omgeving. Dat is ook gewoon wel aan de hand. Ja, maar het is moeilijk, want ik kan niet ruiken en mijn oren zitten bijna altijd dicht. Dus ja, Maar dat gaat dan bijvoorbeeld wel over... zintuigelijke prikkels kunnen veel meer zijn dan dat. Wat doen mensen, waar staat iedereen, wat kan ik hier... Maar dat hebben we niet echt duidelijk gemaakt. Nou, denk ik wel. Ik vind het moeilijk en ik ben zelfs een beetje boos. Op wie of wat, weet ik niet. Maar ik heb het gevoel dat ik de psychologen niet duidelijk genoeg heb kunnen vertellen over de obstakels in mijn hoofd. En ik merk dat ik moe ben. Moe van de zoektocht. Ik wil zo graag dat het autisme is. Ik heb geen zin meer om verder te zoeken. Het is zo eenzaam om zo te voelen van... Ik ben duidelijk, ik ben en ik denk anders dan anderen, maar daar geen naam op kunnen plakken. En daar hoor je toch ook wel dingen over, zo van, ja, een label, waarom is dat goed, waarom is dat nodig? Het gaat niet om dat label, het gaat om eigenlijk een soort van handleiding om meer door het leven te navigeren volgens hoe dat jij dat nodig hebt en daar begrip om te krijgen. Een handleiding die jarenlang uitgebreider en uitgebreider wordt. En ik denk dat heel veel mensen die nog geen diagnose hebben, antwoorden zouden kunnen krijgen met een diagnose. Ik wil gewoon zo graag dat ik het gewoon begrijp en dat ik gewoon het anders kan zien en dat het gewoon anders werkt in mijn hoofd. Ik wil gewoon niet dat mijn hoofd zo werkt, dat het gewoon...
Dat alle mensen zeggen... Alle mensen zeggen het zit zo. En in mijn hoofd werkt het gewoon echt niet zo. En... Het is een beetje afhankelijk van het individu of een diagnose belangrijk is. Want wij zien eigenlijk alleen maar de mensen die dus bepaalde klachten ervaren. En dan is een diagnose denk ik heel erg belangrijk. Omdat het vooral ook dan iemand in staat stelt om dingen dus te kunnen accepteren zoals ze zijn. Want na zo'n diagnose, dat gaat ook nog wel eens gepaard met rouw. Omdat je een aantal dingen... Het is en verklarend en het maakt het ook logisch. En tegelijkertijd is het ook zo dat je je eigenlijk dus realiseert... Oké, ik ben dus een vrouw, in dit geval een vrouw met autisme. En dat betekent dat een aantal dingen waarvan ik altijd heb gehoopt mogelijk... dat ik dat wel zou kunnen, dat ik dat dus niet meer kan. Dat wil zeggen, niet op de manier zoals ik dat had gewild. Dat wil niet zeggen dat je dingen dus niet kan bereiken. Of dat je dingen dus niet dus zou kunnen. Alleen het is dus niet zo dat je ze zal bereiken op de manier zoals je dat dus had gehoopt. Want het gaat vaak echt gepaard met zoveel arbeid en zoveel moeite en inspanning. En daar alleen al raak je ook vaak zo overprikkeld. En heel erg moe van. Dat weer weer zal leiden tot mogelijk gedachten van... waarom overkomt me dit nou? En waarom heb ik daar nou last van? Waarom, zoals je ook al eerder zei... waarom kan ik niet gewoon normaal zijn? Dus daar gaat die rouw ook over. Uitslag van mijn diagnostisch onderzoek. Om te weten of ik autistisch ben. Vandaag is de big day. Wat hoop je van de uitslag? Ik hoop dat ik autistisch ben. Maar ja. Wat denk je? Nou, ik denk dat het wel zo is. Maar ik ben een beetje bang dat ik het niet goed genoeg duidelijk heb gemaakt aan de psychologen en dat het dan alsnog uitkomt dat het niet zo is. Dus dat vind ik wel super spannend. Maar ja. Wat ga je met die schaar doen? Niks. Dat is gewoon zenuwen. Zullen we gaan? Ja, is goed. Wat nou als het niet zo is? Wat nou als het niet zo is? Wie ben ik dan? Ik ben moe van de zoek. Mensen vinden me leuk zoals ik ben. Wie ben ik eigenlijk? Ik hoef niet te vallen. Als het niet zo is, dan moet ik het accepteren. Ik het allemaal verzonnen. Als het wel zo is, kan ik het dan accepteren? Wat nou als het niet zo is? Wie ben ik dan? Wie ben ik dan? Wie ben ik dan? Hallo? Hallo? Je klinkt opgewekt. Ik ben dus autistisch. Gefeliciteerd! Bedankt. Ja, nou dat er sprake is van een autisme-spectrumstoornis. En en daar kunnen ze daar dan nog verder nog iets over zeggen? Of het is gewoon... Ja, ze zeggen dan wel dat begeleiding wel vereist is of wel verstandig, zeg maar. In jouw geval? Ja, om nog meer duidelijkheid te krijgen voor mezelf. Jo, hoe voel je? Ja,
Ja, goed natuurlijk, denk ik. Ja, het voelt wel echt als een opluchting. Ja, dat snap ik. Een soort van, ja, maar zij was ook een beetje verbaasd dat ik nog rekening hield met het feit dat het niet kon. Dat het niet zo was. Ja, ik denk wel meerdere mensen, maar... Oh. Ja, maar toch durf je dat niet hardop te zeggen. Nou, maar dat zegt misschien ook wel iets over hoeveel baat je erbij hebt om het te weten of zo. Dus Ja. Dat denk ik ook. Ik snap wel dat de mensen om je heen daar dan niet over twijfelen en jij wel. Dus ja, het zegt toch wel best wel veel over je persoonlijkheid. En waar je... Het is tijd om naar huis te gaan. Voor de laatste keer word ik wakker in Tootje met uitzicht op de bergen en nog 1 keer rijd ik door dit adembenemende landschap op een eindeloze weg. De herinneringen van de afgelopen weken flitsen door mijn hoofd. De vele watervallen en natuurlijke hot springs. De kerkjes die uit bouwpakketten leken te komen. En de prachtige zee met het rode strand en de weg erheen die ik doodeng vond, maar toch gewoon afreed. De storm en de regen, de wandelingen, buffins, de gletsjer en zelfs een vulkaan. De vele keren dat ik salade met komkommer en mayonaise at omdat een fatsoenlijke maaltijd maken niet lukte. De eenzaamheid, de tranen, maar ook de week dat mijn broer er was om extra opnames te maken. En de dagen met Vera, gewoon omdat ze wilde weten waarom ik zo verliefd ben op IJsland. En ook de kalmte toen ik weer alleen was. Het was allemaal bijzonder en leerzaam. Gek genoeg waren de afgelopen dagen mijn beste dagen. Optimaal geniet ik van het nog hier zijn. Ik vind het altijd suf als mensen zeggen: nou, dan kom je jezelf wel tegen hoor, op zo'n reis. Ik geloofde daar niet in. Ik was toch al met mij. Maar hier in IJsland was ik ineens. Stond ik ineens voor mijn eigen neus. Ik kon niet meer om mijzelf en mijn hoofd heen. Het ging overal mee naartoe. En misschien is dat ook niet erg, denk ik nu. Vroeger dacht ik dat ik alles kon doen. Dat is nu misschien niet meer zo. Maar ik denk wel dat ik gelukkiger word. Ik wilde graag alleen zijn. Nu weet ik dat dit vooral is om op te laden en beter niet 6 weken achter elkaar. Het leven met anderen is juist wel fijn. Die kunnen soms wat uit handen nemen. Ook heb ik nu beter door waar bepaalde reacties op situaties of gebeurtenissen vandaan komen. Ik weet wat ik kan en kan makkelijker grenzen stellen. Ik geloof nu dat ik niet raar ben. Misschien een beetje anders. En dat geeft lucht. Dronken van water, ik proef lucht in mijn adem. Er is hoop, ik ga het halen. Ik wil mijn blote voeten in aarde. Begint met de dagen, ik ben hier nooit eerder geweest. Hoe zouden mijn vrienden zich gedragen? Hoe moet ik dansen op dit feest? Deze klaagzang gaat over, maar niet zolang het nog duurt. Ik kom mij hoe dan ook te boven, dan noemen we dit een avontuur. Warm van de twijfel, mijn wangen staan rood. Ja, ik wil nog wel blijven, maar morgen is er ook nog. Steeds als ik me weer eens in de woorden heb vergist, vraag me af of ik de memo van het leven heb gemist. Ik kom eraan,
blijf ik staan. Er is alleen nog tijd tussen mijn dromen en mij. Ik ga er komen en maak ze waar. Ik kom eraan, je hebt me wel te verstaan. Let op mijn woorden, je gaat van me horen. Vanaf